Goeiedag iedereen aan het station hier van Gent-Dampoort. Het is ook wel een bijzonder interessant station als je komt uit Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Als verbindingspunt op gebied van treinstation. Bereikbaar met de fietssnelweg heb ik gezien. Ook via het Klinkspoor. Grenspunt met Hulst. Dus hier de locatie wel nog even in beeld. Je hebt natuurlijk ook wel Gent-Sint-Pieters, een stukje groter. Ja, als je moet overstappen, je kan nog altijd hier Gent-Dampoort naar Gent-Sint-Pieters en dan daar een overstap nemen. Hè. Dus hier zie je dus ook wel een bijzonder grote parking. Zowel voor de personenauto's en ook een ruim fietsstalling. Ja, de omgeving hier met de fiets staat goed aangeduid. Het is wel even naar links naar rechts. Wat het fietsen betreft, als je niet via de fietssnelweg komt. Ik kwam even van een andere kant. Ik ga zo dadelijk de fietssnelweg nemen en dan ook in beeld brengen. Kan ook wel nog even interessant zijn voor mensen dus die gebruik maken van de fietssnelweg met verbinding hier te Gent. Zo nog een beetje de omgeving. Ja, Gent is een druk verbindingspunt, dat is een feit. Op het gebied van snelwegen, de verschillende verbindingspunten. Maar opnieuw ook het belang van die fietssnelwegen, dat is bijzonder belangrijk. Dus ook terug te vinden via de website fietssnelwegen.be. Daar vind je dus alle informatie ook op. Heb je ook een routeplanner. Dus ja, met de fiets is het wel interessant van deze kant hier. Exit fietssnelweg. En dan, je hebt het treinstation. Zo, ik ben hier aan de locatie van de verbindingspunt met de fietssnelweg. In en uit. En dan opnieuw hier het treinstation. Het is ook opnieuw terug boven deze ruime parking. Ja, daar is er een trein die afkomt. Een kleine lokale trein. Ja, meer bepaald een L-trein of zo die overal stopt. Zo, ik ga nog even stijgen. Toch altijd wel interessant. De luchtbeelden van deze locatie. Dus ja, dus ik kwam met de fiets van de rechterkant. En dan natuurlijk moet je dus even, als je het hier nog niet kent, dus de volledige ronde doen en dan kom je uiteindelijk aan het station. Dus het is even een observatievlucht van deze locatie, omdat ik dus deze locatie wil gebruiken voor de fietssnelwegen, dus de bijkomende informatie. Hier is het ook een toegelaten vliegzone, heb ik ook vooraf bekeken. Niet overal in Gent. Ook wel opletten, bepaalde zones mag je niet vliegen. En natuurlijk ook altijd de reglementering van bepaalde hoogtes en zo verder. Naar gelang het toestel dat je gebruikt. Zo op
gebied van observatievlucht is dat voor mij voldoende. Kan ik gebruiken voor mijn video's in verband met fietssnelwegen. En ook ter informatie van dit station hier. Daar terug het vertrek van de trein. Met bestemming nu Gent-Sint-Pieters. Zo. Zo, dat was even interessant. De korte vlucht te delen hier van de locatie Gent-Dampoort.